met Albert samen. En dat is tevens een fotomoment. Dus net als afgestudeerde kinderen, kunt u naar voren komen. Nou, een heel fijn moment dat we dit gaan doen. Zoals gezegd, een eerste versie. In mei gaat de volgende versie komen die met name voor de algemene erkenning nog verder ingevuld zal zijn. Maar dit is een deel waarmee in ieder geval de doelvoerschriftvergunningen van start kunnen. Dus ik denk dat dat in alle discussies en toch ook wel een beetje tumult, dat dit wel een stap in de goede richting is. Geweldig. Dan... Fantastisch. Yes. En dan zou ik u graag als minister willen vragen om een reactie op dit mooie protocol. En overigens, de tweede minister, de collega, die heeft helaas zich afgemeld. Dus, ja, en niet alleen collega Adema, dat lukte helaas echt niet, maar ook Vivianne Heijlen wil ik hier noemen. Die volgens mij vandaag haar begrotingsdebat heeft van INW, die dus heel hard aan het werk is in de Kamer in Den Haag. Maar wij hadden hier echt ontzettend graag met z'n drieën gestaan, met z'n drieën aanwezig geweest. En dat zegt natuurlijk wel iets als er drie bewindspersonen zijn die zeggen we gaan daar samen naartoe. Dat zegt iets over het belang hiervan. En dat dit een cruciale stap is bijna in de voortgang van heel veel dossiers als het gaat om eigenlijk om het verduurzamen van de veehouderij. Want dat is een beetje de paraplu waar we het over hebben. En ik vind het ook ontzettend mooi om te zien dat er hier niet alleen overheid aanwezig is, maar ook heel veel kennisinstellingen, bedrijfsleven. Want met elkaar moeten we dit doen en dit ook nog verder ontwikkelen. En dat kunnen we in Nederland, ik ben er altijd heel erg positief over, want als Nederland ergens goed in is, dan is het kennis en innovatie. Maar vooral het versnellen daarvan en het toepassen daarvan. En daar staan we wereldwijd onbekend. En ik denk dat dit nou ook weer zo'n voorbeeld is waar we ook wereldwijd die koploperspositie kunnen hebben. Cruciaal, ik denk dat wij heel veel grote uitdagingen hebben. Maar er is verdeeldheid over hoe gaan we nou al die doelen halen als het gaat om verduurzaming. Maar er is ook heel veel overeenstemming. En een van die overeenstemmingen is doelsturing. En nou ja, ik ben zelf getrouwd met een ondernemer in een hele andere sector. Die mij wel eens een beetje ingewikkeld aankijkt. En zegt, als jullie als overheid zo op mijn bedrijf zouden zitten om te bepalen hoe ik mijn bedrijf inricht, zou ik echt afhaken. En dat snap ik. En dat zie je natuurlijk wel in de agrarische sector. Heel erg. Dat we ons veel te veel bemoeien met hoe ga je nou die doelen halen. En ik denk dat dat echt is wat een gedeelde wens is. Die doelen zijn wel helder. De opgave is wel helder. Ik spreek echt heel weinig boeren die zeggen dat hele verduurzamen, dat is onzin. Dat gaan we met elkaar doen. Maar laat nou de hoe we dat gaan doen gewoon aan onszelf. En daar is wel wat voor nodig. Helemaal omdat we zien dat de vergunningverlening vast zit. En ook de innovatieproblematiek wil ik hier noemen. Toch echt, het is echt een grote uitdaging. We hebben, al die innovaties, end of pipe, die doen wel wat ze beloven. Daarvan weten we zeker, dat is een zekere emissiereductie, ook als het gaat om vergunningverlening. Maar juist die brongerichte innovaties, die technische stalinnovaties, dat is gewoon ingewikkeld. En daar zijn een aantal dingen voor nodig. Wat daar echt cruciaal is, dat we innovaties hebben, technieken hebben die doen wat ze beloven. Dat we daarop kunnen bouwen, dat we daar ook robuuste vergunningverlening op kunnen zetten. Wat ook cruciaal is, is dat we meten. En daarom is dit zo belangrijk, dat die basis is gelegd, dat er dan ook een meetprotocol is. Zodat we ook zeker weten dat het op de juiste manier gebeurt. Maar als we in staat zijn om dat doel sturen en dat meten goed neer te zetten, dan zul je zien dat het een acceleratie is, ook weer de stap te zetten naar robuuste vergunningverlening. En het allerbelangrijkste, dat we weer een situatie hebben dat als ondernemers een investering doen, ze ook weten, bijvoorbeeld een investering in innovatie, ze ook weten dat die investering veilig is. En dat de vergunning houdbaar is. En daarnaast geeft het handvaten aan bevoegd gezag, omdat je gewoon simpelweg kunt zien, afgelopen jaar is deze ondernemer inderdaad binnen de gebruiksruimte of binnen de vergunningverlening.
vergunningsruimte gegeven. Dus ik ben hier zeer positief over. Het is volgens mij een cruciale stap waar we mee door moeten gaan. Dus ik kan alleen maar zeggen, heel erg bedankt voor alle inzet. En laten we vooral kijken hoe we dit nog verder kunnen brengen. Dank u wel. Stapels die op het hele ministerie uitgedeeld kunnen worden. En ik ben natuurlijk ook blij verheugd met mijn dubbele pet als agrarisch ondernemer dat de kentering naar doelsturing hier ook verder wordt onderschreven. Het is heel fijn en nogmaals dank voor uw komst, minister. En blijf nog even hangen, zolang als dat uw agenda dat toelaat. En wij gaan naar het volgende onderdeel van het